Ja, mensen, welkom bij een nieuwe podcast. Nou, het grote succes van vorige week met de podcast, dat deze week gewoon weer. Ja, ik vond het zo leuk. Ik weet niet hoe het bij die weer, maar... Ik moest nou eerst even wennen aan het muziekje, maar het begint een beetje te komen. Ja? De herkenningstune die daalt al lekker in op dit moment. Mooi, want ooit komt nog een keer het verhaal van hoe dit vest ontstaan is namelijk. Oh, echt? Ja, dit is echt een bijzonder verhaal, dit, hè? Ik ben al beneden, joh. Ja, dat snap ik. Dat is ook vooral bij ze, want de kerst natuurlijk als muziekmaker, hè? Binnenkort komt in een vest alcohol. Ja. De meesten gaan het misschien net jet, maar zit er rond te komen, meestal. Heel mooi clip is ik edit hier op deze geweldige studio hier. Hè? Ja, dat is een spectaculaire clip, dat weet ik wel. Ja, zeker. Dat is ook een soort van nice natuurlijk, maar ja, we noemen het nog maar de nice cast, want ik vind het gewoon hartstikke leuk. Ik kom zelf een beetje uit de nice achtergrond om gewoon nice te bespreken. Vooral met die. Ja, dat vind ik ook leuk, want dan krijg ik nog wat van het nice mij. Doe volgens net het nice, hoe het algemeen? Heb ik het nog een keer, ja? Wat dat? Ja, ik moet ook zo nice. Die loopt. Ja, ik volg in minder bot het nice denk dan die. Ik doe best een van mijn belangrijkste bronnen van nice, inderdaad. Ja, ik stuur jou wat dingen terug, via Telegram, wat berichten uit de Jouwte krant bijvoorbeeld. Zou ik echt een beetje biblio. Ja, of van wat. Nou, wat net wat minder. Hè? Dan maak ik wat vaker naar zin. Ik zit er weinig in wat net, vind ik zelfs. Ja, wat net. Ja. Ja, ik denk het erom. Maar, de structuur ga ik inmiddels echt een beetje ongepost. Want ik ga maar betocht dat ik wil graag van wereldnice heel waarom naar hyperlokaal nice. Zelfs zo lokaal dat het hier juist op een breg gebeurt hier. Oh, dat is heel lokaal, ja. Heel lokaal, ja. Misschien komen we ooit nog eens lokaal dat het hier gebeurt. Al had ik wel leerd vroeger. Ik ben vroeger ooit een keer in Japan geweest. Had ik leerd als journalist maar je nooit zelf het nice wezen. Dat is vaak slecht nice. Ja, voor de journalist in kwestie dan vaak. Ja, dan is het net genoeg te beleven. Nee, ik nog eens een keer. Of er is net genoeg te beleven. Ik kan het ook uitzetten. Hè? Dan is het maar alleen met vest. Want dan hebben we heel dit muziek. Dus daarom wil ik eigenlijk maar gewoon beginnen met internationale nice. Internationaal. Hast misschien wel mij kregen. Waar kent eigenlijk net mij kregen? Ja, Trump. Vorige week gaan we het er ook nog wel horen. Ja, toen kwamen met zijn importarieven. Hier is een heel mooi boer. Daar stieren alles op. Prachtig mooi. Ja. En nou, krap een week later is de... Ik maak het eigenlijk net zeggen voor mijn vriendin. Ik ben even op zoek naar de goede knop. Maar even zien. Had er gewoon de... Nee, waar had ik het nou? Wat zeg je? Ja. Had er gewoon de... Waar had ik het nou? Wat zeg je? Had er gewoon de... Nee, dit is het uittrokken hier nou. Ik moet dit ding nog een beetje leren. Ik moet leren met het apparaat. Ik wil dan wat voor gloedje met meisje? Ik geef je en dan mag je een piep doen, ja? Oké. Hij lutst de... Piep, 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 koek. Die had er weer in lutsen. Dus Ja. ik ben in de straat op West. Hey, maar, sorry. Ja. Wie had ik voorspellingen die vorige week? Wat soort nice worden? Oh ja, wat voor voorspelling is er weer in? Ja, dat is een goeie. Wel iets hoe Trump van wie. Ja, maar wat is dat dus? Ja, mag ik dit waarom luisteren? Misschien kan het nou even erin starten van dat toen de vorige keer zijn haast. Ja. En dan weten we het nou net. Hier beter verder. Ja, verdorie. Maar dat is wel een goeie niet. Dat is een goeie niet om mij te nemen voor de volgende keer. Voorspellingen. Wat worden de voorzegingen voor... Ah, man. Voorspellingen. Heel goed om mij te nemen. In elk geval, ik ben echt weer even de strijd op best om mensen te vregen. Ik ga ze onder oren ook vregen naar, natuurlijk naar Trump. Ja. Ik ga ze nog even vregen naar, waar zou ik meer naar vregen? Ja, naar Rammstein. Flag. Net de band natuurlijk. Nee. Maar Ian Mek, hè? Ja, inderdaad. Want dat dan weer met Ian M is en de band met 2 M. Weet ik echt net, ga ik net naar vregen. En ik ga nog even iets vregen over wat we heel regionaal of lokaal, het wie hoe de brand op de voorstreek deze week. Ik denk de brand nou, mandje. Oh, ja, klopt. Ja, het is ook zo. Maar goed, zoals ik al zei, we beginnen met internationale nice. Dus ik zal nog eerst even in mijn lid wat ik de meesten op stritten vregen ga over dat internationale nice. President Trump die hier vorige week zouden de tarieven, de importtarieven invoeren en dan loopt er de keutel weer in. Ja, ik weet net zo goed wat die man ontdaan is. Leeft erop houden, ja. Wat denk je ervan? Ik denk dat die man gewoon maar wat doet eigenlijk. En dat hij heel goed is in schreeuwen. Maar daadwerkelijk goede dingen uitvoeren wat minder. Want er wordt ook wel door zijn medestanders, zou ik maar zeggen, gezegd van... er zit vast een grote plan achter, alleen dat zien wij nog niet. Nou, ik in ieder geval niet. Het zou vast kunnen zijn dat mensen dat wel kunnen zien, maar ik zie het niet. Nou, ik denk dat het wel ingewikkeld is wat hij daar precies mee wil. Wat zijn bedoeling is. Maar die man is... die sport niet helemaal. Volgt het een beetje niet? Nou, ik heb het eigenlijk een beetje links laten liggen. Omdat ik denk zo van die man die is helemaal de lulu aan het worden. Dus ik denk dat ik een beetje depressief word als ik er naar kijk. Ja, sukkel niet. Dat is altijd hetzelfde met die man, dus ja. Geweldig. Hier is de ooit jet van het woord de lulu? Ja, ik had over vergeten. Ik volg je een gast op Instagram. Ik denk dat het eigenlijk bij komt. Ja. En die had het altijd op mensen die de lulu binnen.
Oh? Delusional. Ja, Delusional. Ik denk dat het zo waarschijnlijk een verwijzing daarna wezen. Die vrouw komt uit Amsterdam trouwens. Dus die kan uit het westen nu. Het hele hippe gedeelte van Nederland. En die weet zulke dingen natuurlijk. Dat is natuurlijk super cool. Oorkwartingen sprutsen trouwens. Die kwam dus weer achter de HDP. Is blijkbaar Heerly de Peerly. Ik wist dat echt net, maar goed. Wat denkst u ervan? De importarieven, ze worden weer inlutsen. Is dat goed nice? Nou, het is in Safir denk ik goed nice dat die hele handelsoorlog misschien even een beetje bekoelt. Want het slaat natuurlijk echt helemaal nergens op. Slaat het nergens op? Want ik vrees de meesten al. Is er misschien een groter plan? Ja, zijn grote plan is dat hij de productie naar Amerika helpt wil. Zodat de ding daar produceerd worden kan. Doel is dus produceren in Amerika. Middel is de boetenloon, tarieven oplezen. Zodat dat meesten denken van, de map maar in Amerika zelfs maatje. Want dat is goedkoper. Ja, dat is het idee. Dus Burger dat ook nota? Dus het is net een heel extreem trottocht plan, had ik het idee. Want iedereen zit vol in de stress. En natuurlijk kan hij wel importtarieven heffen. Maar ja, dan volgen direct vergeldingsacties terug Oorland. Ja, import, dus ja, het is een soort van neergaande spiraal als die inkomst. Dus ik denk dat het wel goed is om dat net sabot te doen, zeg maar. Maar ja, zij is die man, hè? Hij gaat echt plankje gas. En dus op een gegeven moment, ik vind het wel vreemd, want hij reageert dus blijkbaar bij een soort van decreten. Hè? Dus je kan, omdat er een soort van presidentiële macht had, dan kan er maar samen wat opschroeven en dan kun je een soort decreet hiet dat dan. Dan kun je dus niet een keer iets heel oors doen wat eigenlijk wat dan net door de orenmeester, door het congres, maar de Tweede Kamer, als ik maar zeggen van Amerika, voelen hoe te worden. Dus ik kan gewoon niet eens opschroeven. Nou, dit hebben we nog niet een keer. Dat vind ik zelfs heel vreemd. dat is ook wel heel bijzonder. Ja. Dat is echt wel heel veel macht haast dan. Ja. Nou ja, plus, maar ja, goed, hij is een beetje benauwd bent, denk ik, van dat het gewoon niet een keer, want de beurzen, die gingen echt, weet ik altijd een goede. De beurzen gingen, ik zal het even zeggen, het even dwanken, de beurzen gingen. Ja, zo vind ik van die. Doe hartstikke wat. Doe best een soort beleggers. En ze van de beleggers die winnen. Wat is die stemming op dit moment? Dat maakt me net voluit. Hè? Ik ben net echt een trader of zo. Ik ben net dat ik. Maar goed, er was toch aandeel? Er was toch iets? Jawel, maar ik start gewoon een vast bedrag per maand. En dat het nog heeg is of leeg. Dat is een heel saai. Ik ben heel saai. Levert dat ik wat op? Op een lange termijn. Er staat ergens wat op en als je ook gewoon een keer dat er wat komt. Het is echt heel boring. Hè? Dus het is gewoon, het interesseert me altijd vol. Nou is het wel leeg en dan is het weer heeg. Ja. Zo wel, het slaat ik nergens. Ik ga die ook wel horen. Jij deze week van dat misschien wel een idee van Trump wie dat er zei van nou ik misschien een beetje handel in mijn voorkennis. Ik zei ze van de importtarieven en dan dan in de beurs om leeg. Dan keep ik in. Ja. En dan ga je weer omheen en hakken per wereld. Ik ga hier toevallig een stukje nice schoen ergens. En dan zit er maar en dan zei het er van en Joert, er is nog nooit zoveel geld verdienen als Joert. En deze man had 300 miljoen en die had een paar miljard verdienen. Ik denk van dan liep het dan best wel een beetje zo van was het nog maar opzet al jaar of net? Ik lees echt zo'n verhaaltje, er is een van Joods verhaaltje dan blijkbaar. Dan is er een man die klaagt in de rabbij van mijn ben fret alles op, mijn vrouw zeurt de hele dagen en het kom maar en kwel. Nou, zei die rabbijn, maar hij een guide in hoes nemen. Oh. Nou, oké, hij neemt dus een guide in hoes. Van wie komt de rabbijn weg? Hoe is het nou? Ja, nou, ik had net alleen maar zeur en de vrouw, ik ga allebei, maar ik ga eens een keer schieten de guide hier. Wat is het? Hij zei, dus nou de guide werden uit hoes wij, maar toen wat een paar weken werd. En dan zei hij maar van, wat een geweldig jongen, ga er weer een schieten de guide net meer in hoes. Zo is dat idee een beetje zo. Ja, dat is Trump's strategie. Nou, mooi. Het is heel dom, strategie. Hier werden dus een beetje beschuldigd inderdaad van handeling voorkennis. En van dat dan plan. Maar zijn reactie wie, hij doet eigenlijk meer en meer dingen meer uit instinct. En ik denk van, dat kent toch net? Ik heb ze net... nou ja, goed. Vond ik gewoon heel bijzonder. Ja, nee, ik door die import hebben meer een soort instinctieve iets of zo. Ja, ergens zei het me dat inderdaad dat het net per se instinct is net per se de beste raadgever per se, toch? Nou, dat lijkt me net. Net altijd de mensen. Beest naar een instinct, toch? Ja.
Wat verschilt meesten nou van beesten? Is dat beesten aan instinct, dus die met een soort van programmeerd om bepaalde dingen te doen. En meesten kennen er hoe nijten, die kunnen reflecteren. Ja, meestal heb ik wel een instinct, maar dat is Jawel. meer op het gebied van als tu Dat is het reptiele brein, dat hoor. ja, als tu onder water komt, dan steeds van, nou, ik moet net verdrinken. Ik zwem maar even naar boven. Dat is echt een soort instinct. Ja, maar dat is gewoon een overlevingsdrang. Dat is dat is net dat je het bedenkt. Dat is gewoon iets wat ook automatisch Nee, misschien nou ja, wel gebeurt. dat is instinct. Dat is net Ja. hoe ze Maar betekent. dan kerst het overriden, denk ik dan zo. Dan kerst er hoe heen, denk ik. Maar goed. Ja. Ik heb me nooit bezocht. Maar... Ik kijk net. Hey, wie zal ik nou niet in België trouwens? Dat jou misschien even de kans voor Max om een bak koffie naar bar te brengen. Oh ja, nou, kom maar. Misschien, wat had ik hier? Ik hij had is heus wel even hak in hem beeld, hier hè? bestien. Ja. We zullen ook even niet in België, want dat wie vorige week in het nice. En ik dacht van, ik kan wel eens even België. Want ik wil ook elke week ook eigenlijk even in België in de podcast. Dat is Of in wel ieder geval leuk, hè? België of een gast. Ja. Dat ken ik natuurlijk. En je mag ook gewoon Del komen. Dus ik stel me hier dat er opneemt. Ja, en dat het überhaupt weer ook is. Dat goed is om echt voor jaar. Ik weet niet of het die echt jet. Ik weet niet precies hoe dit al werkt. Want het is eigenlijk Ja, nij voor maar- mij. Dat weet ik. Ik denk het wel. Het is, Mijn microfoon zit al, dus... Ja. Jij toen? Doe jij ik de... Ja, ik heb de beltoon. Blikstien, ben er betierd bij. Ja, we zijn wat beteerd. Hè? Ja, je al woorden afsprutsen. Maar het is alweer 8 minuten. Niks. Maak het niks uit. Al wel Nee, hartstikke maar druk. Hartstikke druk? Het is altijd druk, maar we zijn net op een heel kwartier. Nou, hartstikke mooi. We praten hier even met Aandjelle Soeboer, tweede Kamerlid van het NSC in Den Haag. Zijn je sterk? Ja, hoe is het met die? Juist. Ja, knap je. Bist je nog in Den Haag Best wel. of bist je in Oost? Nee, ik ben in het Heidelhoorn. Oh. Ja, ik ben juster jongen met thuiskam. Oké, hoe viel dat? Dus kom met Den Haag in het Heidelland. Ja, als thuiskomen, hè. Alle weken weer. En eigenlijk nog een belangrijke vraag, want ik weet dat het heel vaak gebeurt. Bart hier trouwens even. Als dan thuiskomt, riest de provincie in toeters dan eigenlijk 3 keer? Als de beelden Nee, van Friesland? Dat gebeurt ook Nee, heel vaak. nee, net. ik doe het er hier net, maar ik wuif altijd wel. Oh Ik ja, denk, dat dan ben we er weer. dat ken ik, ja. Ja, hij doet er in mij net, dan is dat een dikke bekeuring op. Ah, dat is exact, ja. Ja, Bart, dus denk er maar aan. Ja, ik zal het net wat van. Ja, Maar hoe is het oors in Den Haag? Horst nog een beetje uit, hè, of niet? ja, dat is best, hè. Ja, rustig blijven. En de focus wat op onze portefeuilles, op onderwijs en op wetter, waard, maritiem, Friesk. Hartstikke leuk. Ja. Kijk, hast je het idee dat we het bereiken, Kerst? Ik weet het, ik lees net altijd wat over natuurlijk. Hoe was het door natuurlijk? Ja, nee, dat idee had ik zeker. En ik bedoel, een heel soort mensen die schalen dat gauw hoer in die plenaire zaal, dat het nou lintjes gaat of wat oors. Maar ja, wij zijn in die commissiezalen met hele wichtige zaken nog ondertussen. Dus er gebeurt zeker wat. Nou, goed om te horen. Ik ga die vragen, of in ieder geval even via WhatsApp even vragen van, kunnen we even bij je? Want vorige week, wie is het een beetje in het nice? Of in ieder geval, Doe is niet nice en FNP wie in het nice? Hoe maakt trouwens nu de relatie nog zijn? Want toen was natuurlijk vroeger wethouder van FNP in Dokkum. Nu is er tweede Kamerlid voor NSC. Is er nog een band tussen FNP, NSC of FNP, Aandjelle Soeboer? AJS, kan ik zo Nou, ik ben lid van beide partijen. Ik denk dat de boon is. Dus ik ben lid van de FNP. Maar daar op de achtergrond dus gewoon inactief lid, zeg maar. En van de NSC ben ik actief in Den Haag. Dus dat is het een beetje. Maar kan dat gewoon samen gaan dan? Dat is geen probleem? Nee, dat is geen probleem. Oké. Ja. Dan heb ik ook wel begrepen van de FNP dat ze misschien wel in de Tweede Kamer wonen. Hè? Dat hebben wat ambities meer in. Die ideeën ben er al wat leuk. Daar Ja. heb ik wat van lezen. Maar dan is natuurlijk dan zoek ze in is goud waar, dan is dit aan die Soeboer erop in. Nee, dat is wat ik gauw dacht. Ja? Want wat ik correct zei, ik ben de karma om actief te wijzen voor een sociaal contract in de Tweede Kamer. En dat doe ik nou. Dus ja, dan mijn karmaatje, maar dat betekent net ook mijn lidmaatschap per se op Sesamast. Dus ik ben nog altijd lid van de FNP en ik heb me nog altijd na aan het hart. Ja, en daarom winnen ze natuurlijk En vorige ik kies op week. visite. Ja, ik zei, daarom winnen ze vorige week natuurlijk op visite. Maar wat gebeurde er nou? Ja. Want ze mochten de Tweede Kamer net niet. Hoe zie je dat nou eigenlijk? Nou ja, sure. Ze kwamen natuurlijk even bij mij op visite, want ze even naar de Eerste Kamer en naar de Tweede Kamer en uit IPO. En nou, zei ik ze dus ook even op visite, dat gingen we afpraten, zo ik ze de Tweede Kamer even zien. Dat was eigenlijk het enige. Dus even een praatje en even roelen hier. Dus neem buis op een afdeling zien. Maar ja, dat hek een beetje, want toen kwamen ze bij de beveiliging. En die zei, je mag alle keer speeltjes op een revers. En dat is een collectief teken van, ja, dat is een soort demonstratie. Dat als een soort omgekeerde vlag waar dat interpreteert. Dus die moesten alle keer even aan.
Weet je. Ja, en dat wie natuurlijk, nou ja, je gaat wel de FNP en stel Friesen voor je. Dus er wie echt stikken wat die zijn. Dat doen we net. Nee, daar ben je wel een paar Dus, inderdaad wie mensen zou ze die letten net zo gauw keren, zeg ik maar zeggen. Dat ben trotse Friesen. Nee, nou, Die, daar ben ik Grutske Fries en daar gaan ze Grut gelijk in. En de Michel een man die moest de Bartels uit, maar ja, dan zak ik de broek uit. Dus, Wat wil je nou, hè? Wat wil je nou? En hier ik nog, Ja, nog een Frieske onderbroek om waarschijnlijk. Dus ja, dat wil helemaal niet. ja, nou, dat bedoel ik. Dan kom je van de Rijn in de druk. Ja. Dus, nou ja. We geniezen het over zelf wat om, maar dat Ja. wil wel even een tas tonen. Nou ja, een sticker wat die gaat dat dus dienen. Daar ben ik gewoon, die gaan al wat mij naar binnen smokkelen of ook leeuwen, maar er ben ik een sticker wat die zijn, dat doen we net. Want dat is een scanning van, ja, je zegt eigenlijk om shit te litten dat dit dus identiteit is. Het had helemaal niks met demonstratie te krijgen. Er is geen enkele politieke discussie om het pompenbeleid heen. Het is gewoon een speeltje dat bij uit Friesland bij komen. Toen kwam letterlijk nice van, goh, ze gaan fout maken. Hadden ze dat daar, jongen dan? Ze zeiden van, nou, dit is foutief, dit hier, we staan net dwammat. Ja, dus ze hadden excuses om ben daarvoor, maar ze hadden wel zijn van, we hier net in de gaten dat ze net op de tribune gingen. En waarvan ik denk van, ja, mij dat dan op de tribune net of zo, want er stond wel in de regels dat als je een collectief statement maakt, bijvoorbeeld wat mensen in hun werk steuren kennen in de Kamer, ja, dan mij dat net. Hè. Dus ik begreep dat als mijn vlaggen en toeters en dingen binnenkomt, dat weigeren. Dat begreep ik heel goed. En dat er dingen ben werd een zware politieke discussie omheen is, wat beladen is, begreep ik dat echt. Maar een pompenbeleid, ja, dat snap ik dus net zo goed. Dus we hadden echt mondelinge vragen omgemeld. Nou ja, die moet dan uitzocht worden. Dat is net gebeurd. Dus nog hebben we er schriftelijke vragen van maken. Tegeer trouwens mijn hapte de hoop van de GroenLinks Partij van de Arbeid. Die doet het met mij. Ja. Om nou eens even te jaren van, ja, wat is nou eigenlijk precies de bedoeling? En hoe kunnen we dit nou in de toekomst voorkomen? En hoe zou je hem erbij links mee omgaan? Als er een ambassadeur uit Ierland kwam die een shamrock op het revers had. Of een groep Nederlanders van de Antillen die komt, of van het Caribisch gebied, of een oorbevrunggebied, of bijvoorbeeld Brabanders, maar een Brabantstrik voor. Hoe ga je daar dan mee om? Nou, dus dat wil wel eens even jaren. Of mij een worstenbroodje in de hand al, ja. Waar je mijn stuk sukkerbal komen. Wat dan ook. Wat dan ook. En wanneer is dan een collectieve uiting en wanneer net? Dus, nou, het laatste wordt het er nog net zijn. Wie ben er maar aan de gang? Maar, Snap ik, maar wie wil een papeltje? Maar ik dacht ook nog wel van, goh, is dit net juist wel mooi weer voor de FNP om een beetje in de media te komen. Hè? Dat is ook wel weer een mooi ongelokje, of misschien zelfs een vooropgezet ongelokje. Ik weet het net. Nou, vooropgezet wil ik net leeuwen, want ik denk net dat ze dit zijn inschatten kennen. Want het wie ik net mijn bombardie of zo, het wie gewoon echt, ja, een liefde detailtje, zo'n speeltje op het revers, helemaal niks geks. Alleen, ja, het wordt natuurlijk wel, de media die pikten dit wel even op. Hè? Dus net al in het omroep, maar ook de Trouw en RTL en het wie overal even. Ja, nou, mooi opstap voor de FNP. Dan had ze in ieder geval dit wel even te pakken. Hè? Mooie opbouw naar van, hey, nog je weg naar de tweede keer daar. Hè? Kom mochten er toen net in. Ja. Komen we er dadelijk wel in. Ze kent in ieder geval een mooi verhaal van mij. Zij is. Ja, maar Sasa is net. Ja, dat wist toen ik natuurlijk. Ik ben wel lid van de FNP, maar dat is natuurlijk net bij alle vergaderingen bij de FNP. Wij ze dit misschien wel bekonkelen aan mij al. Ik weet daar niks van. Het liep het mij echt sterk. Ik wil daar eigenlijk net om dit hier volgens mij net voor Sjen kennen. Maar nee, ja, het baden wel. Dus ja, dan kun je je voordeel ik ben maar wat vanzelf. Maar dat het bad is, daar vind ik wat van. Ik vind het wel schande dat het bad is persoonlijk, want ja, dat maakt natuurlijk net hoger. Nee, snap en ik bedoel, als ik zelf in die plenaire staal sta, ik krijg altijd het speeltje op, zeker als het Friesland gaat dan. Ja. Ja, nee, ik laat je er een beetje om, maar dat is eigenlijk, maar dat eigenlijk net, want het is een heel serieuze zaak natuurlijk. Hè? Nou ja, dingen zoals kneppelvreten, noem maar op. Hè? Dit misschien ook wel weer even staan niet eens in die rij, misschien net zo bot als dat, maar in ieder geval, het is weer even een wekker worden van, hey, Fries, we moeten wel een beetje erom denken dat we onze identiteit uitdragen blijven mij. Nou, zo. En dat vind ik zeker. Maar ik vanuit zo'n kamer, ik denk, ja, je had altijd door elke regio telt en de regio en de molen streamen altijd over van inclusiviteit en elke niet een jaar erbij. Ja, dan kun je zo'n groep hele sympathieke Friesen net vregen om publiekelijk afstand van hun identiteit te doen van de kamer. Maar de Frieske Bretels en alles om. Ja, ik denk dat daar inderdaad het verschil is. Hè? Dus het verschil tussen het uitdragen van die identiteit of het verschil tussen een protest iets. Exact. En dat is precies waar het verschil in zit.
En dat zei ze toen. Juist, en op dat snijvlak hebben we die vragen ook gesteld. Ja, en dat die had natuurlijk net alleen inderdaad voor mensen uit Friesland. Maar er zijn volle meer groepen die graag hun identiteit op een bepaalde manier zien laten. Maar hadden ze dat dan bij de beveiliging verkeerd inschat? Of gewoon een fout, zeg maar zeggen? Of weer het gewoon iets wat gewoon standaard is en wat veroordeeld worden moet? Nou ja, ik denk dat er rondte dus voor interpretatie zit in de vastschriften. Bij toch had de beveiliging deze kar maken had. En dat is dat is gewoon haar intuïtie geweest op basis van het vastschrift wat er leidt. En dan ligt dus het vastschrift rondte voor deze interpretatie. Dus je zo'n schinken. En dat is echt bij die vragen ook in van mij dan echt duidelijker wijzen in dat vastschrift. Want je onderscheid maatje tussen wat gaat nou om demonstratie en politieke gevoeligheid. Of wat is gewoon uitdragen van je identiteit en mij het wil. Dus ik denk dat je daar naar schenken kunnen zoen. Ja, en misschien de procedures van hoe je er dan vervolgens mee om. Dus daar is misschien nog ruimte van verbetering, denk ik, aan de oren komt. En dat is natuurlijk daar, op dat stuit ga ik dat echt in de beveiligers zijn. Het ben natuurlijk echt nu weer de tieren. Dus ik snap echt dat de beveiligers die gewoon goed hun werkmuziekje te doen, dat die een bepaalde inschatting en een bepaalde karmaatje. Alleen nog de procedures die daaronder lezen en het raam wat daaronder leidt, daar mag je misschien even een shin. Nou, duidelijk verhaal. Wat zullen Angela Soeboer nou het weekend nog even doen? Angela Soeboer die zal even aan de klus. Want zijn broer die had een huis gekocht, dus daar moeten we even aan het verbouwen. Dus daar had ik linken aan. Ja, gaat er ook. Ja. Dat is wel En dat leuk. is mooi waar, dus misschien een motor nog maar krijgt in dit hak. Motor? Had een motor? Ik heb een motor, zeker. Oké, nou ja, mooi vooruitzichten, Angela. Ja, het komt minder, of net? Ja, kom in. Ja, dan was nog even iets met Heidlaan en wanneer was dan weer naar het Drokken Den Haag? De Haag? Ja, dan dat wordt Ties die maakt weer naar De Haag staan. Dus dan gaan we Nou. door het nog even. Nou, succes daar. Ik succes met de kamervragen die er, de schriftelijke vragen die er steld binnen, begreep ik nou. En dan zullen we daar wel eens wat doe jij? Dat denk ik wat dat uiteten is en wat er over beleid komt op dat gebied. Dat denk ik wel. En je hebt een soort succes met de podcast. Ja, dank u wel, jong. Je doet het best. We zullen proberen een beetje, goed een beetje zo. Frieske uit te dragen. Ik hoop net alweer aan. Het is gebouw wijslijmen. Zullen we wat afvallen, hè? Je bent per Nederlanders Dan natuurlijk. ben je gewoon per Hollanders. Ja. Dus, nou. Nee, wel. Ja, het is weer een entertje. Ze zijn zelfs een Spanjaard. Nee, in Catalonië trouwens. Ja, daar kunnen we nog in leren natuurlijk. Hè, van hoe je misschien eventueel Die nog wat. wat... Ja, dat is prima. Ja. Nou, tegen dank, hè. Ja, nou, als er al wat is, dan bel je maar. Dan bel ik die, dan komt op motor in de vleien waarschijnlijk. Oké, Hoi, hè. dan. Hey, Succes. dankjewel. Ja, doe ik. Hoi. Hoi. Nou, hartstikke mooi om met Angela even te praten natuurlijk, hè. Ja, een stukje verduidelijking over de situatie natuurlijk. Ja, en, dat is en wel- hoe dit op te lossen. Wil het wel mooi zijn inderdaad, hè. Ja. Apparaat even zo goed. Ja, er gaat een Frieske pizzabakker naar het WK. Dat is mooi. Wat voor WK? Want dan ben ik op Het mijn WK pizzabakken blijkbaar in Italië of zo. Weeroors. Weeroors. En het is voor mij ik meen een immigrant en die had zich heel wat op het pizzabakken talijn. Die had Oké. ook hele bijzondere pizza's. Ik weet niet meer precies wat het weer. Dat zit je er echt net bij even. Dan mag ik het eerst opzieken. Maar ik vond het leuk berichtje om even te praten naar Ja. die pizzabakkerij. Zeker. Wanneer is toen maar op het WK pizzabakken? Nou, dat wil ik nog heel lang door, want ik ben er net heel al de best in. Ik had een pizza-oventje gekocht voor boeten. Koek 200 krijgen voor een mooi prijsje. Ach jongen, als je wat er al bij komt en die weet het nog beter op de oren. En de deeg met zoveel procent wetter en zoveel procent... Bier? Nee, Oh, dat er net? was Oh. absoluut geen bier in. Er was 0-0 deeg gaan. Nou ja, het laatst ook kalk, eer, wetter en wat is dat? Ja, dat is mijn telefoon die reageert erop. Nou, van alles en nog wat. Het is, maar goed, ik ben er alleen wat dwaande west. Ik maak je, vind ik zelf, goede pizza's. Ben ze perfect? Nee. Ben ze lekker? Ja. Nou, en dat is voor mij goed genoeg. Maar naar het WK zal ik net Je gaan. hoeft geen WK te winnen. Nee, zeker net. Ik wil wel naar Italië, hè, daar net om, maar... Ik zal even zien hoe dat ook weer ziet met het pizzabakken inderdaad. Hoe zit het met het WK pizzabakken, Freek even? Nou, dat gaat net zo heel wat rabbieren. Dat wordt niks, denk ik. Maar hoe heet die man? Omar, Die... ja, Omar heet er. Omar. Het vindt plak in van 8 tot 10 april in Parma, Italië. Zo'n 120 pizzabakkers. Older. Dat is wel een mooi feestje. Ik heb wel een hinder, joh. Dat is best leuk, denk ik, hè? Ja.
Dus, nou goed, leuk. Leuk, Maar Bart. Dan ik kun je lekker pizza bakken. Ik hou wel Dan mag je maar voor u maar pizza bakken in plaats van de heen. Ja, ik heb één specialiteit. Oh ja, de Ali Omar hiet dat. Die komt uit Sleert. Hier gaat naar het WK pizza bakken, dus in Parma. Maar hier toch hier bijzondere pizza's. Wat voor pizza's bakt hij? Sorry, ik moet dat even... Maar ik wil wel iets vertellen. Ik ga een heel bijzondere pizza. Pizza Vesuvio. Ja, Hier ik maken. waarom? Vesuvio? Is dat een bepaalde stijl? Ja, Wat dit verstaan dan? Nou, Die die- Vesuvio? die stie in de fik. Oh. Wie zei, de oven wie Oh, zei dit is heet een dat ik grapkaart. gewoon in Wat zie je? Dit wie een grapje, maar steeds wat zie je? nee, een lachbal. Oh, leuk. Nog een keer. Ja. Oké, nou dat is weer vervelend dan. Ja, dan kom je door, dan begint het een rake loets te Ja, maken. Dat is heel vervelend. Dus ik moet maar even van de Bluetooth afhalen, denk ik. Dan, maar goed, dan gaan we weer... Nou ja, het is... jongen. Nou, we gaan erom met het volgende onderwerp, jongens. Zat je misschien om mij kregen, hier, en net iedereen had mij kregen. En daarom gaan we nog even met oejern. Wie er een oefening hier bij de verleenbasis. Daar komt hij. Geweldig. Vliegbasis hier in Leeuwarden is 2 weken lang het decor geweest van een oefening van de NAVO. Hebt u daar iets van meegekregen? Ja, zeker. Je hoort elke avond de herrie. Ja, vindt u het herrie? Het is lawaai, maar ja, het is even niet anders. Heb je er last van? Nee, ik zelf niet. Ik vind het zelf niet zo erg. Nee. Heb je er wat van mij gekregen? Ja, wel, daar ik wel van jet. Ja, dat ze net mee bezig zijn, ja. Ja, En ik heb geloerd. ja zeker. Wij zijn hier vlakbij, dus dan krijg je het wel maar, ja. Ja. Hoe is dat voor jou? Ik had er net zoveel les van. Mijn vriendin die vindt het wat minder, maar ik had er net zoveel les van. Nee. Militaire oefening hier op vliegbasis. Wat heb je er van mij gekregen? Nou, een hoop lawaai. Maar ik vind het wel mooi. Ja. Dus we wonen er heel dichtbij. Dus de vliegtuigen vliegen dan over. Nou ja, dan kijk je wel even op. Ja. Ja, want het weer jonge zek, hè? Ja, Kun je het vernemen? Jawel. Geweldig. Doe wel een stuk vlakbij volgens mij, toch? Bij die vliegbasis. Ik ben er relatief dichtbij, inderdaad. Ja. Wat had ze er van mij gekregen al 2 weken? Nou, ik heb mensen hier in het instaat gezegd van... Het is lawaai, maar wel mooi. Ik weet net precies wat de mensen mooi vinden. Ja, misschien als het vliegtuig de bies just. Maar ik ben dus net zo dichtbij dat ik de vliegtuig zie. Maar ik jaar alleen maar heel volle herrie. Echt ontzettend volle herrie, ja. Ik had lessen zelfs. Ik hier op bed, ik weer op min, dus ik hier op het bed. Had ik de hast van die... Eerdappen? Eerdappen hast, die kan in eren. Ja. Ja, stek van die ding. Bij het raam. Van die tochtding. Oh ja, toch god. Nou, die moest ik echt tegendoen, want er was dan wie zo loert dat ik denk van nou, ik moet zo vol mogelijk ding tegendoen om al het gloed voor te halen. Oké. Ja. Een bord. Echt heel bot. Nee, maar ik Nou ja, het wie natuurlijk zo dat het nou echt jongens wie, hè? Dat ik dat jelve tolven of zo voor die vleeren mochten, hè? Dus ik weet dat als de jongens inderdaad, ja, blijkbaar op bed, daar is betiert op bed, zei dus, maar Ja. voor die betiert is natuurlijk, maar toen is er dus alsnog les van dat is op bed leiden. ja, nee, ja, is het gewoon heel, ja, echt, ja, dus. Maar denk ze niet in de achterhol, want ik ga soms bij meesten wel eens, dan denken ze van, ja, maar dit is wel goed, want we moeten veilig blijven. Nou, ik ga meestal iets van, ik wil wel even sliepen. Dat is net gelijk om een gehele wereld, orde en om een vrede. Nee. Vrede, ja, het meer. Nee, Ja. natuurlijk, het zal wel belangrijk wezen. Alleen dat gaat net trom je heen op dat moment. Nee. Ik lees wekker voor het vaderland. Nee, nou ja, lekker wezen van het vader. Ja, in principe, ja, ze zullen wel schenken natuurlijk. Hè. Nou ja, je wordt dus de laatste dag, had ik begrepen. Ik voelde juist de Janne eigenlijk nog even heen om dat te zien. Maar nog begreep ik, zeg op Facebook toevallig niet correct van dat de vliegtuigspotters weer een lulk. Want juist er hier in één keer de oefening van Justin Jong weer niet keer afblazen of zo. Ja, dat kan Dus, wel. want er zijn een wereld spotters daar natuurlijk. Ik dacht van, nou, we gaan spotten. Ja. En dan weer het niet keer afblazen, wie is het lulk. Nou, er zijn nog van waardeloze spotters. Je wist toch gewoon dat ding voor je kennen? Ja, Ben je nooit met openbaar voer gaan of zo? Dat wist van soms dan gebeuren ding. En wat ik ook grappig vond, just zei ik hier van, die zei van, goh, ik vind het best wel merkwaardig van die vliegtuigspotters. Ik vind het heel leuk om een soort van massavernietigingswapens op een foto te zetten. Of zo. Vond ik een beetje gek, maar goed, ja, zo kerst ik beginnen natuurlijk. Hè? Ja. Er zijn verschillende manieren om dit onderwerp te beginnen. Ja, nou ja. Doe just vooral vanuit de oerlijst. Nou ja, misschien maak ik er dan heen om te zien van, oh ja, dat is overlast, maar nog de vliegtuigen, heel mooi. Nou ja, maar nee, ik denk het net. Nou, we worden steeds lokaler natuurlijk, zoals ik al zei. We gaan van de wereld naar Den Haag. We zijn eigenlijk van Amerika naar Den Haag. Ben we naar het Vlienveld gegaan. Ja.
En waar gaan we nog in dan? Dan gaan we naar de voorstreek. Zo, wel heel dichtbij. Er wie deze week namelijk een brandmandje. Wie alle je sirenes. Er wie zelfs grip in. Dat is volgens mij dat er ook al je brandwachten uit de oren plakken komen. Ja, om een te schaal is op, assisteren. toch? Ja, de schaal is op inderdaad. Dus dat wie wel echt serieus wat er gebeurde. Daar heb je de TDC, heet dat. Misschien kennen we wel. Hoe heet dat? TDC, wie is dit? Technisch doet het zelfcentrum. Ik heb de stofzoekers schenken. Nou goed, daar weer dus brand achter uit Brutsen, hier van een appartement daarachter blijkbaar. Nou, en ik ben even de stad op West, want ik denk van ik wil even jaren van, goh, had hij daar wat van mij kregen. Maar toevallig kwam ik een bewennertje die ter wennen. Dus ik ging nou jaren litten. Ik ga begrepen dat er weer brand West mandje. Ja, klopt. Klopt helemaal. In het pand helemaal bovenin. Dus bij mijn bovenburen. Wat hebt u daarvan vernomen? Nou, ik was aan het werk en een vriend van mij die belde mij op mijn werk. Van ja, je huis zit in de fik. Dus ja, daar ben ik snel naartoe gegaan. Mijn kat was nog binnen, dus dat was eigenlijk het engste. Ik heb vooral waterschade. Maar ja, verder valt het bij mij gelukkig mee. Alleen bij de bovenbuurvrouw is het wel flinke brandschade ook, ja. Je kunt hier blijkbaar dus nog gewoon wonen dan? Nee. Ik ben nu boel aan het schoonmaken en opruimen. Want nou ja, dat moet ook gebeuren, hè. Er is heel veel water en nou ja, bruin rookwater. Dat is, ja. Maar hoe is het dan? Je kunt hier een tijdje niet meer wonen dan? Of hoe moet ik het zien? Nog heel veel onduidelijk. Ja, dus morgen komen ze de schade van de opstelling opnemen. Nou, en dan is het afwachten hoe we wat gaan doen qua herstelwerkzaamheden. Geweldig. Ja, ik begreep van deze man, je bent nog een tijdje bij een vriendin, want de cv weer heel stikken, et cetera. Dus de verwarming weer direct net. Dus, Ja. Ik vond het wel een heftig verhaal. Ik zei misschien mooi je kat redden kon natuurlijk. Ja. Kom maar naar, had hij een huis en haard in de fik vleend. Ja, wij maar staan hinnen. Us Beppe zei vroeger altijd als er iets gebeurde, dan zei hij, brand is minder. Dus brand weer eigenlijk het minste wat er eigenlijk weer is. Ja, een beetje, hè? Dus, ik heb mijn voetbrug. Nee, ja, maar luister. brand is minder. Brand is minder, vriend. Ja, Nou ja, als een punt. Als er ooit brand mij maken ergens, dat er brand weer dichtbij. Nee, net in deze Iets hoedanigheid. zijn van het fikje stoken van vroeger misschien ben. Daar zit ik natuurlijk onder het ding. Ja, maar verder net ding. echt ingrijpende ding of zo. Nee. Ik ga het ook nog maar maken. Het liet me echt verschrikkelijk, moet ik het zeggen? Ja, eng. Ja, het sterk denk ik. Ja. Ja. Maar deze man zien bovenbuurvrouw Davy Bron. Ja, dat is echt de brand blijkbaar. Ja. Maar hoe is het ontstaan in Vreegbroek dan? Ja, dat vond ik nou net helemaal duidelijk hier door, meen ik. Ik net helemaal uitzocht. Ik had die man echt net vregen, want ik dacht nog van, als ik nog vregen, ook bij een bandje aan mij. Maar ja, op zich is het natuurlijk wel eens keer geweest. Maar ik denk van, nou, Sofie wil ik net per se gaan. Je niet misschien wat er in emotionele staat. En weet ik niet, ja. Misschien wil ik ook wat te werk, maar... Ja. Mag ik het vregen, maar denk om even mij te gaan en Sjen? En zien wat de stikken is. Ja. Ja. Misschien wil bruine rookwater even even graag zien laten wel. Ja, daarom. Je weet het ook net altijd, hè? Nee. Dus ja, de volgende keer mag ik hem toch maar even... Kijk, een wetje in komen, dan vreeg ik hem wel even. Maar gaan Sjen mij. Maar ik kan in die huis zien. Ja. Nou ja, goed, dat is altijd... Ja, dat vind ik wel een heel enge ding natuurlijk. Hè? Gelukkig weer van mij nou verder geen persoonlijk letsel of zo volgens mij. Nee. Dus dat is altijd fijn dat het in ieder geval dan in die Ja, zin goed ordent. En het is vaak vrij ingrijpend in de stad. Hè? Dat het zit dicht bebouwd. Nou, dus de koers aan de voorkant ik niks zien. Dus, dus ze moesten echt, zeg maar, denk ik maar, in worden hoogwerken erachter blussen, zeg maar. Vrij lastige bluspraktijken. Maar ja, dat is al je dicht op elkaar. Huisjes bovenop elkaar, huisjes dicht. Eigenlijk liet ze smelle stritsjes vaak. Lessen die weer iets in fik vleien. Op een uitgaansavond, hè, bij zijn, cocktails, dingen. Ja, hoe spreekt het? Ik heb geen idee. Geen idee. Maar de tendernijs, de bascule, die is nog steeds dicht zelf vanwege brandschade. En die ben nu uitweken naar een pand verderop naar Tammy's. Tammy's Feestcafé. Oh ja, ik was van ja, dat is zo die kleine fontein toen ik ging volgens mij. Oh. Dat heb ik ook in Spruts op stuk. Dat zit er het Sinoer de Albert Heijn eigenlijk min of meer. De Prins Hendrikstraat. Prins Hendrikstraat, ja. Dat is maar waar. Er gebeurt nog wel wat. In een ster. Grutse posten. Ja, nou dan komen we nou uiteindelijk uit bij het meest lokale wat je met de bieren haaien. Dat gebeurde hier juster. Maar ik ga telkens dan... Net van heel grut. Hebben we een pen als pen, hè? Maar ik ga dan ook naar telkens recenter. Nee, dat net per se. Ik kan wel zeggen, zo'n lied van misschien best haast u...
Ken ik eens even, ik ken nog lokaal. Hè? Dus dan verteld van het geheugen in de servernetwerken. Oh ja, dat kan ik aan alleen een verhaaltje vertellen. Ja. Nou, dom maar net. Ik ben al heel lang mee bezig, dus dat hoeft niet net. Maar ik moet even zeggen, wat even verzezen wat het nice van volgende week wordt. Oh ja. Wat wordt het nice? Van Nee, volgende Ja. week. Nou, zeg het maar. Wat hebben we nog misschien maar een beetje ingeënt op de dingen die we nou besprutsen. Hè? Dus wat hebben we volgende week over Trump bijvoorbeeld? Wat hebben we wat zult nice dan weer? Dat is wel voor het hart. Nou, het is nou even rustig, denk ik. Het is voor 90 dagen bevroren. De beurzen die gaan zich even wat herstel, denk ik. Ja. Die gaan wel langzaam kroep dat weer wat omheeg. Wat is meer dan helemaal de importtarieven? Die man doet volle meer dingen. Hè? Ja, wie doof voor je meter? De Lulu. Ja, hij is helemaal de Lulu, die man. De Lulu. Ja, geen idee. Kijk wat oorswijzen, hè? Nou, China reageert. China reageert natuurlijk. Hè? Die had natuurlijk, die reageerde echt keihard met nog heger. Ik weet net niet of heger importtarieven. Ja. En dat is ook van het idee nou, hè, van dat Trump zich vooral richt op China. Ja. Want daar lijkt eigenlijk de grootste uitdaging. Daar gaan ze de grootste handelstekort blijkbaar. Nou, blijkbaar is dat ja. Maar ik vrees me uit, sorry dat ik even terug, maar die handelstekort. Ik denk, wat is het probleem nou eigenlijk? Ja, dat ze... Wat boeit dat nou eigenlijk? Nou, ze zeiden dan van die landen die verdienen heel veel aan huis en wie verdienen relatief weinig aan hun. Ja, maar stel je voor, ik ga nog naar de expert. Ik noem maar iets, hè? Ik noem maar even een winkel. Ga je een handelstekort doen aan een expert? Ja, best wel. Dus dan net dat ik zeg van, experts met het leven, jongen, dan gooi ik 20% bij de tarieven op. Ik vind het eigenlijk wel een punt. Ja? Ja. Maar ik kom handelstarieven bij de Albert Heijn. Ik kom heel vaak bij de Albert Heijn bijvoorbeeld. Hoeveel heel Kroijks doen we dat hinnen? En waarom neemt de Albert Heijn net even een mooi flyer bij u zo? Nou. Of een videootje? Ik vind ik mooi, maar ik moet Hoe zit dat met uw handelstekort? Wie had natuurlijk een reclamebureau. Ja. Ik wil importtarieven hebben voor materiaal vanuit de Albert Heijn. Ja. Ik wil het wel hebben, maar het kost godsvermogen om het in dit pand te krijgen. Ja. Ja, of nee, ze moeten eigenlijk bij u eens aannemen. Het idee is uiteindelijk dat ze bij u eens aannemen. Dus ik weet niet precies hoe we dat doen, maar ik snap het net heel. Daarom, het is wat lastig uit te lezen. Ja. Of zeg voor je dingen gewoon nedig als loon. Want je... Stiel of zo. Zit het maar. Want de volgende week komt er misschien wat meer nice. Dan gaan we het er nog een keer over. Ik denk dat het nice volgende week wordt. Dat... Ik vind het spannend. Freezing Flag, Ramstein Flag Oron is. Oh ja, nou, dat is sowieso een heel veilig. Misschien iets hoe het waar. We hadden droeg, heel droegte. Dit weekend gaat de Rijn. Oh ja? Ja, zei wie is dat nou dan? Dan zit waar, dat volg ik op de voet. Ja, nice net, maar waar is superbelangrijk. Ja, superbelangrijk, want daar haast altijd mee te doen. Maar het kind de Rijn, maar dat helpt dus net om de volledige droegte periode te verhelpen. Daar vind ik altijd zo warrig van. Hè? Dan verkeert het weer Rijn en dan zeggen we nee, dit helpt niks. Tuurlijk helpt het wat. Tuurlijk, ja. Elke drup telt, man. Ja, dat is dus de campagne. Ja, elke drip telt. En dat is voor een kroeg. Ja, oké, dat kan ik. Ja. Elke drip telt. Let er net verlengen in. Dan bewaart alle steeltjes. En die we dan specifiek voor Ian, voor de meesten die misschien minder bedeeld binnen. Weer alle steeltjes die erin staan. De BTW wordt verzameld. Waar je dan een gratis glas bier. Oron een verschaalde bier. Ja. Drinken kan echo in de bar. Meteen opklopt. Elke drip telt. Ja. Kom erin. Nou mensen, ik kan nog Ian uitsmieten. In elk geval, ik zei het al. Hè, we hier juist nog even contact met een persoon op de Bregie vlakbij. En daarmee eindigen denk ik deze podcast dan maar. Dat ben jij, ik ben benieuwd. Ja? Of was er op reageren? Nee. Nee, dan doen we gewoon deze schuif open. Ja. Dan doen we onze eigen schuif dicht. En dan zeg ik tot de volgende keer. Joi. Power, McGregor. I love Holland. I love Groningen. I love Amsterdam. My heart. Geweldig.